Lucilla vindt het een klein beetje spannend. Hij maakt een gezichtje op het raam. Wauw. Dat zijn mooie emojis. Dat is handig. Hey. Nou is jullie bioscoopauto gepimpt. Klaar voor de start. Af. Dit zijn spaken. Verschillende emoties erop. Goeie? Morgen. Wij zijn de Bellinga's, familievloggers. Het is zaterdagochtend. Om 9 uur. We hebben lekker uitgeslapen met ons vijf. Ik heb de pupjes uitgelaten. Maar het is heel miserig en koud buiten. Het weer is helemaal omgeslagen. We zitten lekker warm in ons huis. Ja. Kijk weer gezellig mee. Lief hè? Nou, hier zijn we twee andere prinses. Broodjes aan het smeren. Goedemorgen. Hele goede morgen. Wil je er zelf op doen? Oeh, dus ze helpt zo goed mee. Zit ik allemaal zo goed? Een bollepoortje. Ja, dit is voor Lua. Lua, wil je ook hagelslag? Ja, wel hagelslag dan. Met die rode diamantjes. Ja, met die roeien. En hier zitten ze dan. De drie kuikentjes op de bank. Voor Whisper. Dit is Daniels klusje. We hebben allemaal onze eigen taken. Daniel doet de vuilnis. En de vaat. De was ophangen. En de was ophangen. De natte was ophangen. Honden uitlaten. Honden wassen en badden. Oh, roosje. Hé, hey, heb je weer lekker gewassen? Nee, ik ben helemaal een hondenshampoo. Had baasje jullie gewassen? Had baasje ook al een afspraak gemaakt bij het trimsalon? Ja. Baasje het ook al gedaan? Een nieuwe week. Wanneer? Baasje? Dinsdag. Oh. Gaan jullie naar de kapper? Gaan jullie naar de kapper? Ja, je wel hè? Ja, ontbijt. Dan gaan wij hier maar ontbijt met ons doen. Ja, je moet nog steeds dat ding even verhogen, hè? Die fotolijst. Hij hangt echt te laag. Help een mans klusser heb ik. Ja. Dat is handig. Want dan zit hier achter het schilderij al 4 mislukte geboorte gaten. Misschien kunnen we hem toch ergens anders hangen. Ja. Van die witte spiegeltjes zie je wel leuker. Je kan jezelf nu wel even recht in de ogen kijken als je het haalt. Ja, daarom juist. We gaan lekker genieten van dit rustige weekendje thuis. Wij hebben van Emoji Nederland allemaal stickers. Emojis gekregen. En dit zijn niet alleen maar stickertjes. Want jongens, we hebben een hele leuke doos gekregen met allemaal stickers. En zoals jullie weten ben ik zelf helemaal gek van emoties. Want ik gebruik ze altijd in de thumbnails. En mijn favoriete emotie is... ik zal ze proberen na te doen. Deze. En dat lachpoppetje. En dat poppetje met dat cirkeltje boven het hoofdje. Schattig. Dat zijn mijn 3 favoriete emoties. En welke van jou is het leuk, Lucilla? Oh, Lucilla vindt de roze. Lucilla vindt de roze emotie het leukst. En welke van jou is het leuk nu? Ik vind die smiley leuk met het lachen en huilen tegelijk. En ik vind die roze. En? Luma vindt het drolletje leuk. En ik Luma vindt dat drolletje leuk. Wij hebben een pakketje binnengekregen. Ja, ja. Allemaal leuke emotiespulletjes voor in de auto. Zullen we die eens even gaan uitpakken? Alles? Ja, allemaal leuke spulletjes. Nou, we hebben allemaal emotiespullen, Sil. Jij mag eerst vertellen wat je allemaal hebt. Het is mij en lachen. En huilen tegelijk. En die grote apenknuffel. Dit is een hele goede aapknuffel. Dat is een soort kussen. Ja. Dat is een kussen. Ik dacht gewoon een knuffel, maar een kussen. En Sil, deze. Dat is... Ja, hoe heet dat? Maar ik ken dat wel. Zonnescherm. Zonnescherm wordt je op de auto kan plakken. En dit is een soort smarlytas, zie ik. En dit is een autostoel, Sil. Dit is een soort tas. Dit is een auto. Ja, dat is een tas waar je speeltjes in kan hangen, hè. Kijk, voor in de auto. En jij hebt een roze gekregen. En, wat is dat? Een stoel voor de auto. Een stoel. Ik heb een ruikding waar je op de auto kan ophangen. Ik weet niet eigenlijk. En de sleutelhanger van het rolletje. En het is hetzelfde als dit.
Zonnescherm. Een zonnescherm. En dit is een soort tas wat je speelgoed in kan doen. Voor in de auto. En dit is een autostoel. Onze auto is op dit moment één grote rotzooi. Om al deze speeltjes in onze auto te gaan doen, dat is een beetje vies. Maar dat is meteen een hele goeie voor papa en mama. Om de auto te gaan wassen in een wasstraat. Gaan jullie mee helpen? Ja. Wij zijn bij onze auto aangekomen. En voordat we hem gaan wassen, gaan we natuurlijk eventjes laten zien hoe die er nu eruit ziet. Ik weet niet of heel veel papa's en mama's dit herkennen, maar schrik niet. Nou, we beginnen hier aan de achterkant. Daar zitten de kindjes in. En jongens, wat hebben jullie hier allemaal op de grond gedaan? Kijk, de hele grond is vies. En ook hier tussen. Hier is het vies. Nou, wat zit hier tussen? Daartussen zit ook van alles helemaal vies. En hier aan al die bakjes zitten allerlei vieze dingen in. En dit moet papa even maken. Dit is een beetje kapot gegaan. Maar mama kan er ook wat van. Kijk, dit is mijn plekje omdat ik dan altijd naast Luxie zit in een maxicoosje. Dus makkelijk als een beetje huilerig is. Kijk, dit is de grond van de auto. Dit is, zijn de bakjes ernaast. Hier zitten nog reserveluiers in. Hier liggen papa's bokshandschoenen. Een kussentje nog. Dit is het loopplankje voor Lucilla. En hier hebben we nog kaartjes van ons liggen. Hier zitten de dvd'tjes in. Omdat we hier een dvd-spelletje in de auto hebben. En hiervoor is papa's plek. Hier hebben we de emotiespulletjes in liggen. Die we straks erin kunnen doen als we de auto schoon hebben. Dus we gaan eerst nu eventjes lekker de auto wassen. Oh ja, en vanaf de buitenkant. Dit is de auto zoals hij er vanaf de buitenkant uitziet. En je ziet de velgen zijn echt heel vies. Hij is gewoon vuil. Dus dit gaan we even lekker wassen. We zijn bij de autowasstraat aangekomen. En hier kun je door zo'n wasstraat heen rijden. En dan wordt de auto helemaal voor je gewassen. En daarna kunnen we ook nog de auto gaan stofzuigen met van die grote stofzuigers. Nou kinderen. Niet bang te zijn. Nou gaan we er doorheen. Echt niet bang te zijn. Lucilla vindt het een klein beetje spannend hè. Oh, hou me mijn mouw. Oh, ja, maar Lucilla. Luxie, die slaapt gewoon door. Kijk, dan gaan we er doorheen. Kijk, die meneer sprooit jullie helemaal nat. Dan wordt de auto eerst helemaal nat gesproeierd. Kijk, helemaal nat gesproeierd. Ook bij jou. Ook bij jou? En ook bij mij. Grappig, hè? Kom maar, mama. Kijk, een zeepsop. Zien jullie dat? Ja, een soort zeepsop. Gaan we na door die soepers? Ja, met die flapjes hadden we tegenaan. Die flapjes ook. Een soort tandenpoetsen. Zie je dat? De ramen poetsen. Ook bij jouw ramen daar. Grappig hè? Zal ik jullie raampje open doen? Hebben we die flapjes? Nee, niet bij ons ramen. Dat was een flapje. Kijk, hier gaat hij langs. Dit is eigenlijk een soort douche voor de auto. Net zoals dat wij ook iedere dag in de douche gaan. Ja, is dit een douche voor de auto? Niet deze douche. Nee. Nee, dat kan. Hey, en heb je er gezien? Daarachter staat ook een auto onder de douche. Zie je dat? Oh, kijk, zie daar ook. Ja. Nu moeten we gaan rijden. Ja. Hoor. Oh, nu moeten we gaan rijden. Kijk, daar gaan ze de auto afspoelen. Zie je dat? En hier jouw raampje even zeven. Ah, kijk eens. Hij maakt een gezichtje op het raam. Zie je dat? Dat is ook een emoji op het raam. Ja. Nu zit alles de auto weer andersop. Dan gaan we weer door zo'n douche heen. En weer van die flappertjes die komen er zo langs. En hier bij Luan. Oh. Grappig hè? Hey, en wat doet mama altijd als mama met natte haren uit de douche komt? Dan komt er ook sop. Ja, sop. Maar wat doet mama om de haren droog te maken? Een handdoek. Ja, een handdoek. Maar je kunt ook feunen hè? Dus hier komt een hele grote autofeun over de auto heen en die feunt zo de hele auto droog. Nee, en dan zijn er zo flappen die heen en weer gaan. En ook van die flappen, ja, die gaan hem ook weer droog poetsen. En hoe weet die auto, hoe weet de feun nou dat hij niet tegen de auto aanbotst, hè? Mijn motor. Dan meteen glimt hij weer als een pareltje. Wauw, doei! Dit is een hele grote stofzuiger. Kijk. Woe. Moet je die maar opstofzuigen? Goed zo, jongen. Jullie zitten het een beetje eng. Ja. Woe. Kom maar, schatje. Gaan we even hier stofzuigen? Dan rij je geen auto's langs.
houten stoeltje weg. Rotzooi tevoorschijn. Oh, kijk, zelfs nog een McDonald's bakje zit daar. Super vies. En hier al die kruimeltjes. Hier zit van alles tussen. Echt vies, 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 vies. Allemaal schoonmaken dit. Nou, hey, bedankt voor het helpen, jongens. Nou mogen jullie de emoji-spulletjes in de achterbank maken. Oh, wauw. Dat zijn mooie emojis. Lekker. Dat zijn emoji-stoeltjes. Ja. Wauw. Plak maar op je raamkant. Is het zo? Oh. Op je raam. Oh, en die van Luan? Oh. Hey. Wauw. Wow. En dan hebben we nog iets. Nee. Voor jullie speeltjes, dat jullie speeltjes hebben, waar moet je die dan laten? In een tas. In een tas op de stoel. Dus ga je de stoel even hier hebben. Oh. Dat is voor jou. Dat is voor jou. Dat is voor jou. Dat is voor jou. Wow, kijk dan. Dat is handig. Nou komt die van Lucilla. Van Lucilla, die hangt ook mooi aan de stoel. Nou, dat gaat wel lukken zo. Dit is nog een luchtverfrissingetje. Oh, jij. Oeh. Ruik je dat? Ruikt lekker, hè? Dat ruikt lekker. Ruikt naar groene thee. No. Die kunnen we, ja, we kunnen hem heel veel maken. Oh, een lucht te frissen. Ja, kijk eens wat mama nog meer heeft. Hé. Hey. Hey. Allemaal. Mag tussen jullie in. Is die leuk of is die leuk? Nou is jullie bioscoopauto gepimpt. Daar hebben we een gekke aap als emoji bovenin. En weer lekker geurdingetje, wat lekker ruikt. En een mooie zonneschermpje. En ze hebben van die stoeltjes waar ze op zitten. Emotiestoeltjes. Luan heeft ook een zonneschermpje. En dit. En ze hebben een mooi ding om al hun potloodjes en pennetjes en kleurpotloodjes en dingetjes in te doen voor als we rijden. Wat zeggen jullie dan? Dankjewel. Een uurtje later en we zijn klaar. En onze Luxie is wakker. Ze is wakker geworden. Kijk Luxie, de hele auto is helemaal showroomnieuw. Doen jullie de gordeltjes om? Emoji Luan en Lucilla. Zijn we dag van straat? Dag van straat. Oh, mama ook mooie emoji. Oh, een Luxie. Een Luxie ook? Oh, kijk. Nou. Wauw. En onze auto is weer mooi spik en span. En de kinderen hebben de mooie emoties achterin. Hè, op de ramen waar ze op zitten. En jongens, mama heeft wat lekkers meegenomen. Dropveters! Lekker, hè? Oh, en mama weet ook een heel leuk spelletje met de dropveters. Kijk, nu heeft mama hier een dropveter. En dan moet Lucilla de ene kant. En Luan de andere kant. En dan moeten jullie heel snel gaan eten. En dan noemen we wie het snelst bij elkaar is. Klaar voor de start. Af. Eten, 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 eten. Eten, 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 Sil. Oeh, wie gaat er winnen? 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 Nou, niet met de handen. Je mag niet je handen gebruiken. Alleen met de mond. Stoep, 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 stoep. Alleen met de mond. Oh, Lucilla, pak je stukje. Pak je stukje. Lekker eten, eten, eten. Oh, en toen was hij kapot. En onze schone auto is weer lekker thuis. Kijk eens, dat staat er weer een heel stuk mooier op de parkeerplaats. Blij mee. Wij zijn weer thuis en het volgende onderwerp is aangebroken. Want niet alleen de auto die kunnen we helemaal versieren met de emoties, maar ook de fiets. En ze hebben allerlei dingetjes gekregen voor de fiets. Nou, wat zit er allemaal in de doos, kinderen? Laat maar eens even zien. Een bel. Die kon. Kijk. Ja, zo. Jij hebt er een met een hartje erop. En wat is dat, Luan? Een soort slingers. Kijk. Dit. Wat is dit? Oh ja, dat zijn slingers voor aan de fiets. Die zijn voor jou. En Sil, wat is dit? Een hoes voor op je fiets. Dat is een zadelhoes voor op de fiets. Kijk, daar kan welke je heb jij? Je hebt deze. Daar kan je mee op zitten. Daar kan je op zitten. Wat zit er nog meer in? En dit zijn stickers, weet je wel? Ja, even kijken. Deze is voor Lucilla. En deze is voor jou, Luan. En dit zijn stickers die je zelf op je fiets kan plakken. En kijk, een dat is stoer, hè? Joe. En een vlieger. Alleen vandaag waait het niet zo hard. En wat zit er nog meer in? Oh, het is mijn bel. En, emotieknikkers. Kun je mee een potje knikkeren. En voor je fietssleutel kun je een sleutelhanger eraan hangen. Ja. Met een emotie. Voor jou.
Die zijn grappig, ik heb hè? Ik net iets roep. Dit zijn alle spulletjes voor op de fiets. Luan, die heeft zijn eigen fiets. Dat is deze fiets. Maar Lucilla, die heeft nog niet echt een eigen fietsje. Dus zij heeft dit Pukkie fietsje. En daar speelt ze nu eigenlijk het meest mee. Vandaar dat het een blauw fietsje is. Omdat het natuurlijk Luan's fietsje is geweest. Of loopfietsje is het eigenlijk. Maar hoe leuk is het dat we dit blauwe loopfietsje een beetje kunnen versieren met jouw lievelingskleur, Lucilla. Dit roze, die kunnen we een beetje meisjesachtig maken, hè? Kunnen we die fietsjes even leuk gaan versieren? Ja, en mijn is ook. Die moet een beetje jongens worden. Ja. Nou kinderen, we gaan beginnen met de... bel. Met de bel. Nou, pak de bel maar. Doe het kartonnetje er maar af. Hiervoor hebben we een schroevendraaier nodig. Nu gaan we deze erop doen. Ja. Priscilla, wil je dat zelf doen? Ja. Doe hem er maar op. Mama, kijk. Goed zo. Kan jij zo een beetje helpen? Kijk, weet je hoe je het moet doen? Aan deze kant moet het. Ja, een puntje bij het puntje van het zadel. Dit is het punt. Dus waar zit het punt van deze? Daar zitten punten. Dus het moet zo erop. En zo. Goed zo. Wauw. Ik heb hem ook. En die van jou die zit er ook al op. Hartstikke leuk. Kijk, de bel die staat heel leuk bij jouw oranje fiets. Zie je dat? Ja. Leuk hoor. En wat gaan we nu doen? Zo. Oh ja. Even dit doen. Lucilla heeft deze nog. We moeten even kijken hoe we die erop gaan zetten. Want ik zie dat dit Pukkie fietsje van dit soort uiteinden heeft. Dus moeten we even kijken hoe dit gaat. En trouwens, de bel van Lucilla, dit tringdingetje, moet eigenlijk hier zitten. Want hier kan ze tringen. Maar hier zit de rem van deze fiets. Dus dat is even niet zo handig. Of dan moet papa een keertje even omwisselen of zo. Nou, dan gaan we deze er even opzetten. Kijken of deze hier opgaan. Maar die moet hier. Nou, deze eenhoorn sliertjes die heb ik er wel opgekregen. Alleen ze horen hier aan de zijkant te zitten. Maar dat gaat niet bij dit Pukkie fietsje. Dus we hebben ze eventjes zo vastgemaakt. Nu gaan we de fiets bestickeren met deze leuke stickers. Dit is voor dit. Kijk. Oh ja, die kan je aan je spaken doen. Ja. Dat is grappig. En dit zijn allemaal glittertjes. Heb jij dat ook, Lucilla? Kijk. Dit zijn spaken. En zie je die? En kan die zien? Ja. Kan je ook bij die zien? Nou, gaan we jullie fietsen pimpen. Goed. We hebben alles er even uitgehaald. Dit is plakband. Dat kun je opplakken. Dit zijn allemaal glitterstickertjes. En deze kun je tussen de spaken doen. Kijk, Leon heeft hem er alleen tussen. Tussen de spaken. Is het jou gelukt? Ja. Goed zo. Deze mooie stickers, die kunnen we hier mooi opplakken. Kijk, we hebben een mooi streepje en dan plakken we hem hier op het randje. Wauw, kijk eens wat een mooie glitters. Dat is mooi. Luan heeft er ook al wat glitters op zitten. En nou is hij hier aan de zijkant ze aan het vastplakken. Ja. Kijk, en hier hebben we er nog eentje. Waar ga je die plakken? Kijk, die zitten hier op. Heel mooi gedaan, jongen. Mooi hoor. Heb jij een regenboog en waar ga je die plakken? Op het rode. Op het rode. Oh. Dat is een mooi plekje. En mam kan ook van mij doen. Wauw. Ja, kijk eens. Lucilla heeft hier een regenboogje opgeplakt. Mooi gedaan, Lucilla. Dat is de? Poesje. Het poesje. Waar gaat het poesje? Oh, Lucilla maakt hier een heel mooi plankje van. Leuk, Lucilla. Heel leuk. En wat ga jij nu doen, Lu? Niets. Want jij wil niet. Maar kan jij dan die spaakdingetjes? Ja, daar een balletje. De zon met een bloem. En dat is een zon met een zonnebril. Dat is grappig, een zon met een zonnebril. Nou, waar ga je die plakken? Hier staat dat je hier geen fiets mag parkeren. Dat is een grappige sticker. Uh-huh. Ik heb zo nog een dat je hier geen fiets mag parkeren. Oh ja. Mooi hoor, jongens. En deze? Ja? Oh, dat is ook mooi. Voor op de fiets. Hartstikke mooi, jongen. Goed zo. En de auto de misjes. Ja, hartstikke leuk, hè? Het is inmiddels heel stil hier in de tuin. Ze zijn allebei helemaal geconcentreerd
hun fietsjes aan het versieren. Cilla die heeft hem ook al mooi versierd. En hierop heeft ze allemaal emoties geplakt. En Luan die heeft deze emoties, die kunnen hier ook op de spaakjes. Die kan niet bij Lucilla. Kijk, die heeft zo'n wieletjes, daar gaat het niet bij. Maar Lucilla die heeft deze sliertjes, hè? Dan hebben we nog een leuke tape waarmee we ook de fiets nog kunnen versieren, Lu. En hier zitten allemaal gekke drolletjes op. En met sterretjes. Met sterretjes, ja. Waar wil je hem hebben? Oh, Lucilla, al een stukje zo geplakt. En dan hebben we hier ook nog een heel leuk tape met allerlei verschillende emoties erop. Ja, die kunnen we er ook erop plakken. Kijk eens, jongen. Ja. Pak hem maar, hè. Zo, plak maar op. Plak hem maar op, Gil. De fietsen die zijn helemaal klaar, die zijn helemaal gepimpt. En nu gaan we even een rondje doen, hè jongens. Nu ze van die mooie fietsen hebben, willen ze natuurlijk ook wel even een rondje erop fietsen. Dus daar gaan we, Lucilla. Goed zo, jongen. Zie jij jezelf ook al met deze superleuke emotiespulletjes? Wij mogen 2 pakketten aan jullie verloten. 1 voor in de auto en 1 voor in de fiets. Laat in de reactie weten welk pakket jij graag wilt winnen. Abonneer op ons kanaal en geef deze video een duim omhoog. In de eerstvolgende Fanmail video maken we de winnaar bekend. En wij gaan weer lekker terug naar huis, want volgens mij gaat het zometeen weer heel hard regenen. Leuk dat je vandaag meekeek. Doe de duimpjes omhoog. Vergeet je niet te abonneren en op het belletje klikken. Tot morgen. Doei.